Genesis 12, vers 3. We avaracha mevargecha. Ome kalelcha aor. We nivrechu vecha kol mishpachot ha'adama. De avaracha, en ik zal zeker zegenen, avarech, cohortatief he. Ik zal zeker zegenen. Mevarechecha, mevarech, zegenend. Mevarechim, meervoud, zij die zegenen. Mevarechecha, mijn valt weg vanwege het suffix ga, jou. Suffix van het object, wie jou zegenen. Ik zal zeker zegenen wie jou zegenen. Om me kalel ga, me kalel, piel van kalal, licht zijn, me kalel, licht maken. Ik zal licht maken, ik zal degene die jou licht maakt, beter gezegd, om me kalel, hij die licht maakt, namelijk jij, hij die jou licht maakt, aor, zal ik afsnijden van het leven, vervloeken. We nivregu, en zij zijn gezegend, met futurale betekenis, en ze zullen gezegend zijn. We gaan in jou zullen zij gezegend zijn. Namelijk, kol Mishpachot ha-adama. Mishpachot ha-adama in de status constructus. Mishpacha, mishpachot, mishpachot ha-adama. Adama, akker, land, hier, aarde. We avaracha me varachega. Umakalel ga aor. We nivrechuvega. Kol mishpachot ha-adamah.